Kabinet wijst Borselen nu dan toch officieel aan als eerste voorkeurslocatie voor nieuwe kerncentrales. Maar, verrassing, Rotterdam blijkt nog steeds in de race. En verder in deze Zeeland nu. Veroordeelde Sandra H. gaat in hoger beroep. En groot feest moet het in Arnhemuiden rustig houden. Goedenavond. Het kabinet heeft Borselen officieel aangewezen als voorkeurslocatie voor 2 nieuwe kerncentrales. Vorige week was al uitgelekt dat Zeeland was uitgekozen, maar intussen groeit hier de weerstand tegen de plannen. En Borselen, ja, dat is ook nog niet helemaal zeker, want ook de Maasvlakte in Rotterdam blijkt nog een kans te maken. Op het Abdijplein staat politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, Borselen heeft dus de voorkeur van het kabinet, maar ook dus de Maasvlakte maakt nog een kans. Hoe zit dat? Nou, Groningen werd zelfs nog genoemd in eerste instantie, de Eemshaven in Groningen. Maar Groningen is afgevallen. Borselen is de voorkeurslocatie, dus als men het wil, dan wordt het Borselen. Maar de Maasvlakte in Rotterdam is ook nog zeker een optie. Maar dat moet je eigenlijk zien als een soort reservekans, een tweede optie eigenlijk. Pas in 2024 neemt het kabinet een definitieve keuze, eind 2024. Maar is het dan wel zeker dat er 2 nieuwe kerncentrales komen? Nou, als er nieuwe kerncentrales komen, dan komen ze hoogstwaarschijnlijk in Borselen. Maar of ze er komen, ja, dat is nog niet zeker, want daarover moet nog worden besloten. Maar ja, duidelijk is, Borselen heeft de voorkeur van het kabinet. Ja, en dat komt omdat de kennis er is in Borselen, want er is al een kerncentrale. De infrastructuur is er. Denk alleen maar aan het kernafval dat kan worden afgevoerd. Dat kan naar de buren worden gebracht bij de Covra. En het draagvlak is er. Het draagvlak was er altijd in Zeeland voor de huidige kerncentrale. Maar het is wel de vraag of dat draagvlak er ook nog zal zijn bij 2 nieuwe kerncentrales. Want de weerstand begint wel een beetje te groeien. In de jaren 70 en 80 is er in Zeeland veel gedemonstreerd tegen kernenergie. Frida Kas was er toen ook al bij. Nu organiseert ze in februari een Zeeuwse actieweek tegen de nieuwe kerncentrales. We willen het redelijk groot aanpakken en dat bestaat uit flyeren met informatie, affiches, spandoeken, debatten. Niet alleen met de politiek, maar ook met andere maatschappelijke organisaties. Zeewind hopen we aan de tafel te krijgen, de Milieufederatie. Voorstanders van kernenergie zijn juist blij dat Borselen is uitgekozen als locatie voor nieuwe kerncentrales. Omdat op die plek er ervaring is met het bedrijven van een kerncentrale. Omdat de partijen die daarbij betrokken zijn daar ook positief over staan. Omdat daar, wat ik begrijp en wat anderen begrijpen, behoorlijk wat draagvlak is ook in de omgeving van de bevolking. En wat ook erg belangrijk is natuurlijk, fysiek en technisch gezien, is dat een prima locatie waarbij dus ook de Zeeuwse industrie optimaal daarvan kan profiteren. Ja, Marcel, je staat bij het provinciehuis. Hoe wordt er gereageerd vanuit de provincie Zeeland? Nou, ik heb gesproken met provinciebestuurder Johannes de Bad. En ik vroeg hem, ja, hoe zit het nou eigenlijk met dat draagvlak? Is dat er nou voldoende of niet? De kerncentrale staat al jarenlang in Zeeland. Veel Zeeuwen zijn ermee opgegroeid. Veel Zeeuwen hebben ook jodiumpillen in huis liggen. In die zin zijn mensen er heel bekend mee. En dat betekent ook dat vanuit dat principe kernenergie geen onbekende is. Vanzelfsprekend gaat het wel om de voorwaarden waaronder nieuwe kerncentrales ingepast worden. En daar speelt draagvlak een belangrijke rol bij. En daar moeten we dus ook als overheden heel veel aandacht aan besteden. Ja, dus het kabinet moet Borselen nog echt aanwijzen, echt een hele definitieve beslissing nog nemen. Ja, je kunt wel zeggen, het wordt in ieder geval allemaal zeker concreter. Het wordt een stuk concreter. Het Rijk zegt draagvlak belangrijk te vinden en komt nu ook met een participatieplan om alle betrokkenen, ondernemers, bewoners rondom Borselen mee te krijgen. Maar je ziet het, ook actievoerders die maken nu hun plannen. Dus het gaat vanaf nu echt goed van start in Zeeland. Marcel de Kranen, dank je wel. De veroordeelde Sandra H. gaat in hoger beroep in de zaak Ischelle. H. is door de Middelburgse rechtbank veroordeeld tot 18 jaar cel voor de moord op Ischelle van der Velde uit Oostburg, wiens lichaam ze na de moord in stukken hakte en in een kanaal dumpte.
Volgens de advocaat van Sandra H. is er geen sprake van moord met voorbedachte raden, maar van doodslag. Ze zou Ischelle in een opwelling hebben gedood, omdat Ischelle een relatie had met de partner van H. De twee vrouwen kenden elkaar omdat ze allebei een winkel hadden in Oostburg, dicht bij elkaar. Het is nog steeds niet duidelijk hoe lang de stremming van de Westsluis in Terneuzen gaat duren. Woensdag liep een van de sluisdeuren vast tijdens een test. En daar is sindsdien geen beweging meer in te krijgen. En dat komt omdat er oesters op de rails van de deur terecht zijn gekomen, die niet makkelijk te verwijderen zijn. Door de storing liggen in de havens van Gent en Terneuzen momenteel zo'n 30 schepen te wachten. En aan de Westerscheldekant nog eens een stuk of 30. Het wordt een race tegen de klok, maar na 15 jaar heeft Hulst bijna weer zijn eigen bioscoop. De koning van Engeland hoopt volgende week eindelijk zijn deuren te heropenen. De gunst van de activiteiten om het toch voor volgende week, eind volgende week klaar te krijgen. Want dan gaan we in ieder geval open met de brasserie Oscars beneden, het horeca gedeelte. En wat betreft de zalen, we hebben 3 mooie zalen, proberen we wel voor de kerstvakantie te openen. Door problemen met de bouw kon de bios in april nog niet open. Maar nu lijkt het er dan toch echt van te komen. Het is een lange weg geweest om zover te komen. Maar ja, zoals je ziet, ik zit hier al heerlijk in het plush. Dus wat mij betreft kan het zo snel mogelijk van start. Zeeland maakt zich op vanavond voor de kwartfinale van het WK tussen Nederland en Argentinië. Maar toch is het zoeken naar oranje versieringen, zoals hier bijvoorbeeld in Goes. Zoals je ziet, we zijn een van de enigste op de markt die oranje gekleurd is en er ook iets aan doet. Dus dat maakte wel verschil. Vroeger was het natuurlijk in de zomer, mooi weer, markt vol. De WK-koorts is anders dan wat we gewend zijn. Langzaam gaan de mensen toch een beetje jeuk krijgen van we willen het zien, we willen die sfeer proeven. En dus verwacht deze café-eigenaar drukte en vooral een goede sfeer vanavond. Het samen zijn, het spannende, de geluiden, de oe, de a en dan één keer juichen met z'n allen. En we hebben een DJ, die zet de muziek aan naar een goal en dan gaat iedereen even lekker los. En dan de muziek weer zacht en dan weer vol spanning kijken. Dat is toch de kracht dan met z'n allen. Ja, vanavond om 8 uur mag Oranje zich bewijzen. Een groot feest in Arnhemuiden moet onrust tijdens oud en nieuw voorkomen. Komende jaarwisseling geldt voor het eerst sinds 2 jaar geen algeheel vuurwerkverbod. En de politie Zeeland hoopt dat alles feestelijk en veilig verloopt. Maar toch zullen er veel agenten op de been zijn, want de politie wil zich niet laten verrassen. Vooral in Arnhemuiden was het de afgelopen jaarwisseling erg onrustig. De mobiele eenheid moest overdag al in actie komen. 'S Avonds werden 11 jongeren aangehouden. 4 politiemensen, 2 BOA's en 2 bedrijven deden aangifte van ernstige geweldplegingen en 1 agent liep blijvend letsel op. In totaal ging het om meer dan 40 relschoppers. Zij worden verdacht van poging tot doodslag vanwege het gooien van zwaar vuurwerk tot het negeren van een samenscholingsverbod. Ja, aangeschoven is verslaggever Mark van Leijden. Ja, vandaag was er overleg over de komende jaarwisseling. Wat werd er toen gezegd? Het was een bijeenkomst van politie, justitie en eigenlijk alleen de gemeente Middelburg. Ze hopen allemaal dat de komende jaarwisseling vooral veilig en feestelijk zal gaan verlopen. Er zijn dit jaar dus geen coronamaatregelen. En er is ook geen vuurwerkverbod in Zeeland. Er zijn wel vuurwerkvrije zones aangewezen, links en rechts. Zoals bijvoorbeeld bij zorghuizen en bij dierenopvangcentra. Burgemeester Bergman van Middelburg die zei: ik hoop dat het in ieder geval in Arnhemuiden rustig gaat blijven. Hij gaf mij aan dat hij eigenlijk al het hele jaar in gesprek is met de mogelijke relschoppers, legde hij uit. Nou ja, zijn we eigenlijk alweer sinds januari tot op de dag van vandaag gesprekken gaan voeren met omwonenden, bewoners, ouders en specifiek ook jongeren en de jongeren die zich misdragen hebben. En dat lijkt wel tot iets positiefs te komen, omdat men heeft gezegd: goh, wij zouden wel een feestje willen. En moeders hebben gezegd: nou, volgens mij willen wij wel helpen om het te organiseren. En zoals het er nu naar uitziet, gaat het er ook komen. Een feest georganiseerd door Arnhemuiden zelf voor hun jongeren in Arnhemuiden. En waar in Arnhemuiden? Het zal bij de Blikken plaatsvinden, maar het is echt alleen voor de jongeren van Arnhemuiden zelf. Nog eventjes, hoe zit het met boetes en straffen? Nou ja, zo'n 50 relschoppers van die rellen in Arnhemuiden van afgelopen jaar, die kregen dus elk een boete van €400. Om maar aan te geven, einde jaar wordt gewoon gezien als een evenement. Dat betekent dat alle straffen gewoon fors hoger zijn. Is er bijvoorbeeld geweld tegen politie en hulpverleners, dan kan de boete zelfs dubbel zo hoog zijn. Dat tikt aan. Mark, dankjewel.
Mist vanochtend in Zeeland. Op sommige plekken was het ook nog glad en koud bovendien. 1 tot 4 graden werd het vandaag. Niet warm. En ook morgen wordt het een koude dag met kans op mist. Zondag krijgen we dan misschien ook nog eens te maken met winterse buien. En 's nachts, ja, dan vriest het toch wel licht. Straks meer over het weer dit komend weekend. Tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot morgen. Dan ook weer met het weekoverzicht. Alvast een fijn weekend.